Vandaag gaat de wandeling door de hoofdstad van Drenthe, Assen. Vanaf het station loop ik richting de Brink en het Drents Museum. Op het museumlaantje staat het beeld van Bartje Bartels, gemaakt door kunstenares Suze Bosma-Berghout. De Gouverneurstuin. In 1957 werd een jeugdverkeerspark gerealiseerd in de tuin. Hier konden kinderen op spelende wijs leren over het verkeer. Het Assenbos is een bijzonder stadsbos aan de rand van het centrum van Assen en behoort tot de oudste bossen van Nederland. Het beslaat ongeveer 114 hectare, waarvan circa 10 hectare bestaat uit oorspronkelijk oerbos. De geschiedenis gaat terug tot de middeleeuwen, toen het bos eigendom werd van het klooster Mariënkamp. In de 18e eeuw kreeg het Assenbos zijn kenmerkende parkachtige inrichting. Wolter Hendrik Hofstede ontwierp een zogenoemd sterrenbos met lange, rechte lanen, zichtlijnen en ronde wandelpaden die nog altijd goed herkenbaar zijn. In het bos liggen 2 vijvers, een kinderboerderij, een hertenkamp en het openluchttheater Tivoli. Ook bevinden zich hier de Noorder- en Zuiderbegraafplaats. Tijdens de Tweede Wereldoorlog werden in het Assenbos verzetstrijders geëxecuteerd, onder wie Roelof Jan Dam. Tegenwoordig is het bos een geliefd wandelgebied.
De wandeling gaat verder langs de vaart. Het is al eeuwenlang het kloppende hart van Assen. In 1780 werd deze kaarsrechte waterweg gegraven om de stad een directe verbinding met de buitenwereld te geven. Dat zorgde voor handel, groei en welvaart. Vanaf 1860 stond de vaart in verbinding met de Drentse hoofdvaart en het Noord-Willemskanaal, waardoor schepen vanuit Groningen en de Zuiderzee Assen konden bereiken. Langs het water verrezen statige herenhuizen. Na jaren van afsluiting keerde in 2008 het leven terug op de vaart, toen de historische waterweg opnieuw werd opengesteld voor de recreatievaart.